boven La Bottega is er een heel leuke Airbnb en we hebben hier overnacht en zalig geslapen. Hè? Dat is heel goed meegevallen. Ja, en muisstil is het hier. We hadden een lekker ontbijtje besteld bij Bistro Bottega en die brachten dat hier voor ons op de tafel. Ja, ik vond het super lekker. Een eitje, de zelfgemaakte granola. Ja, een vers fruitsap. Ja. Champagne. Mag ook wel een keer. Ja, voor een weekendje weg, dan mag er champagne bij zijn. Toen zijn we gaan shoppen bij de styliste van La Bottega. Dat was Iris. Fijn dat ik jullie wil zien. Een super vriendelijke styliste. Echt wel een heel persoonlijke aanpak. Het zijn eigenlijk speciale kamers die ze hier bij La Bottega hebben. De Pink Room en de White Room. En jij kunt eigenlijk mee in de paskamer blijven zitten, dus dat is wel leuk. Hè? Ja. Bert heeft ook heel leuke schoenen gevonden. Ik heb normaal gezien nooit geklede schoenen, maar ik wil dat wel een keer hebben. En ik heb de perfecte schoenen gevonden die bij mij passen. Ja. Daar gaat je nog veel plezier van hebben. Hè? Ja. Toen zijn we naar het modemuseum gegaan. Dat was echt wel de eerste keer voor ons. En daar was een heel interessante expo, dresscode. Het ging over 5 thema's. En achter elk thema zit wel een leuk verhaal. Dus je gaat wel op een andere manier naar die kledij kijken. Zowel van vroeger als nu. Het zijn kledingstukken van 1800. Zijn door dan vroeger bekende mensen of graven en gravinnen of zo gedragen. Ja, de vrouwen van toen waren wel echt heel smal. Wil je daar iets mee zeggen? Misschien? Ze moesten zich heel smal maken, alleszins. Ja, er was eigenlijk wel een corset wat heel smal was. Hè? Ja. Ik zou er niet in passen, dus ik ben blij dat we in de 21ste eeuw leven. Na het modemuseum zijn wij gaan aperitieven. Hè? Ja, terug in het Bistro Bottega. Ja. We hebben daar een aperitief gedronken, we hebben daar wat hapjes gegeten. En, heel gezellig. Ja, gezellig. Gaan we zeker nog eens teruggaan. Ja. Hasselt is echt wel een gezellige stad. Ik hou vooral van de zijstraatjes. Die moet je zeker opzoeken als je in Hasselt bent. We wonen op 20 minuten van Hasselt en eigenlijk we hebben dingen gezien die we normaal niet zien. Het is heel plezant geweest, zeker voor herhaling vatbaar. Je moet echt niet ver gaan om een heel leuk weekendje te hebben of zelfs een week. Uiteindelijk kun je hier wel hele leuke dingen beleven. Dus Limburg is sowieso de place to be.